De NDP en de BEP-fracties zien graag dat de regering het uitgezette pad met het Internationaal Monetair Fonds, IMF, terstond verlaat. Hiervoor hebben de fracties gisteren een motie ingediend in het Hoogste College van Staat. NDP-parlementariër Patrick Kensenhuis, die de motie voorlas, haalde aan dat er andere alternatieven moeten worden bekeken in plaats van het IMF. We kijken ook naar de extra inkomsten uit de mijnbouwsector die vooral beschikbaar gesteld moeten worden voor de productiesector. We kijken naar een aangepast programma dat uitgevoerd moet worden voor de gemeenschap. Maar we kijken ook dus naar de middelen die de regering vrij moet maken voor het sociaal beleid en een aangepast sociaal programma die uitgevoerd moet worden, welke beantwoordt aan de vele sociale noden van onze samenleving. Voorzitter, we vragen het parlement om mee te gaan met deze motie, omdat we willen hebben dat inderdaad onze samenleving in feite het beter gaat hebben. VHP-parlementariër Cedric van Samson haalde vooral aan dat de regering heeft gewerkt aan een goed sociaal beleid en riep het parlement op deze motie te verwerpen. De motie in zaken IMF werd met 30 stemmen tegen en 17 stemmen voor verworpen. De VHP-fractie heeft ook een motie ingediend om het parlement te vragen de regering te ondersteunen met het werk dat zij doet. We komen van een begrotingstekort van 22,9% naar 7,4%, voorzitter. We hebben een tripartiet akkoord 24 november 2021. Zorgt voor duurzaam rust op het arbeidsfront, maar vooral in de samenleving. En ja, we weten, de mensen voelen het nog niet genoeg in hun zak. Maar aidoro, het fundament wordt gelegd en we gaan voort met het werk dat we doen. Althans de regering. En wij ondersteunen en begeleiden kritisch. Voorzitter, de economie is aan het herstellen. De president heeft hier aangegeven dat we in een groeifase komen. Maar laten we niet vergeten dat uit welk dal je ook komt, vanuit de urgentiefase naar de stabilisatiefase, naar de groeifase. Elke stap die je vooruit maakt is groei, regering. Laten we dat onthouden. Ik vraag het parlement om voor deze motie te stemmen, zodat de regering verder kan met haar werk en ons verder uittrekt uit het diepdal van waar we komen. De NDP haalde bij monden van Iona Edwards aan dat de motie geen weergave is van de realiteit. Echter is deze motie aangenomen met 30 stemmen voor en 17 stemmen tegen.